elitisten. Ze hebben een heldhaftig imago als elitegroepen, maar de inzet van deze eenheden brengt de nodige nadelen met zich mee. Ze zijn kwetsbaar bij het landen, komen vaak verspreid neer en ze kunnen ook maar een beperkte hoeveelheid bepakking met zich meenemen, waardoor zwaardere wapens en voorraden apart gedropt moeten worden. Al met al duurt het dus even voordat de paratrooper aan zijn daadwerkelijke missie kan beginnen. Eerste objective: zorg dat je zo snel mogelijk je overige kameraden bij elkaar hebt gesprokkeld en dan je uitrusting. Met een beetje geluk ligt die vlakbij, maar vaak kilometers van je af. Luchtlandingen waren een nieuwe tactiek aan het begin van de Tweede Wereldoorlog. De Duitsers maakten op handige wijze gebruik van parachutisten en zweefvliegtuigen. Deze vliegtuigen zonder motor konden meer soldaten en zwaarder materieel meevoeren. En de troepen waren direct na de landing inzetbaar en bleven bij hun maten en voorraden. Daarom ontwikkelden de Britten een groot eigen zweefvliegtuig, de Airspeed AS-51 Horsa. Nog in 1940 ontstonden plannen voor een licht, goedkoop, relatief eenvoudig toestel van hout, om kostbare metalen uit te sparen. Binnen 10 maanden was het eerste testtoestel in de lucht en in 1941 werden de eerste Horsa's besteld. De Horsa is eigenlijk een ontzettend simpel ding en de meeste onderdelen werden gemaakt door houtbewerkingsbedrijven of meubelmakers. Het is één groot IKEA-pakket. Wel werden er ook allerlei onzinnige elementen bedacht, zoals het meevoeren van bommen of dropcontainers onder de vleugels, en dat was veel te gevaarlijk en veel te zwaar, maar bijvoorbeeld ook het toevoegen van een luik achterin om te kunnen schieten. Ook niet bepaald prettige gedachte. De Horsa werd afgeladen, volgeduwd met materieel en met mannen. Weinig comfortabel allemaal. In 1942 waren de eerste Horsa's klaar. Uiteindelijk zouden er zo'n 4000 exemplaren gebouwd worden, waarvan er zo'n 400 in Amerikaanse dienst kwamen. De zweefsnelheid was ongeveer 240 km per uur. Om in de lucht te komen en te blijven tot de landing ingezet kon worden, was natuurlijk wel een trekkend vliegtuig nodig. Flink wat verschillende vliegtuigtypes vervulden die rol. Een van de meest bekende van deze toestellen is de Amerikaanse C-47 Skytrain, beter bekend als Dakota in Britse dienst. Hoewel de toestel het gewicht van een zwaar beladen Horsa maar net kon hebben. De Horsa kon maximaal 30 bewapende militairen meevoeren, inclusief de twee piloten, die een zware opleiding kregen en geacht werden om na het landen gewoon mee te vechten. Het toestel werd ook vaak beladen met een combinatie van soldaten en voorraden, een stuk geschut of een klein voertuig. Meestal waren er maximaal 27 man aan boord van één Horsa tijdens een missie. In Nederland is de Horsa het meest bekend vanwege zijn inzet tijdens operatie Market Garden, de luchtlandingen in september 1944 om de bruggen bij Arnhem en Nijmegen te veroveren. Nou, en we weten allemaal hoe dat afging. De laatste grootschalige operatie waarbij de Horsa werd ingezet was Operation Varsity. Op 24 maart 1945 landden hemelsbreed 40 kilometer van Overloon meer dan 400 Horsa's bij Wesel in Duitsland. Ondanks zware verliezen konden de geallieerden eindelijk doorstoot richting het Ruhrgebied en het noordwesten van Duitsland. Het was de grootste luchtlandingsoperatie op één dag. Ja, en om te landen met zo'n ontzettend groot vliegtuig heb je natuurlijk ook een ontzettend grote plek nodig. En erg veilig is dat allemaal niet in zo'n vliegende sinaasappelkrat gemaakt van zeildoek en hout. Landen zonder al te veel schade aan het toestel bleek een hele prestatie op zich. Op de goede plek landen bleek ook al makkelijker gezegd dan gedaan.
Daarmee werd direct de Achilleshiel van het gebruik van gliders aangetoond. Na het landen werden de toestellen zo snel mogelijk leeggemaakt en achtergelaten. Terugvliegen was immers geen optie. Toch bleven de gliders in gebruik tot het einde van de Tweede Wereldoorlog. Sinds de vroege jaren 50 hebben de meeste landen al geen gliders meer voor luchtlandingsoperaties. Veel Horsa's eindigden als brandhout, werden gestript of omgebouwd tot noodwoning. Wegwerptoestellen dus. Om die redenen zijn er ook geen complete versies meer over. De Horsa hier in het museum is gemaakt met een fix aantal originele onderdelen en de rest is volgens de oorspronkelijke bouwtekeningen zo nauwkeurig mogelijk nagemaakt door de Engelse Assault Glider Trust. Na jarenlang in een loods op een Engelse luchtmachtbasis stof te hebben vergaard, werd de Horsa in 2019 tijdelijk tentoongesteld in Oosterbeek. Sindsdien is het primitieve, maar bijzondere toestel te bewonderen in het Oorlogsmuseum Overloon.